Na meer dan een jaar van tarrieding en een kostenplaatsje van dik 100.000 euro is van een morgen betiert een relaishuisje van ProRail terug de loft takelen om een paar meter verderop weer een plak jonken het spoor te krijgen. De operatie is nodig om rond te meidje van de oorlist van een aquaduct dat een nieuwe roemwei met het centrum van Ljouwert verbinden moet. Even ter oriëntatie. Als je van Drachten komt, kom je van deze kant. Dat is richting Heerenveen, dat is richting Harlingen. We hebben daar een aantal verbindingswegen in en wat we vanmorgen in hebben, dat is de verbindingsdiek naar Lauwerta, hier bij de westelijke invalsweg. Wat hier binnenkort een aquaduct bouwt en op dit hoekje stiert een relaishuis van ProRail en dat hebben we hier te verzetten. Troch de grote takelklus is er dit weekend geen treinverkeer mogelijk tussen Ljouwert, Snits en Haas. De treinreizigers binnen op die routes met de bus verviert. Een relaishuis coördineert de seinen, zeg maar, als er een treintje omkomt, dat het wel veilig gebeurt en dat hij veilig over de spoorbaan naar Haas of naar Starum kan rijden. Dus waarin al je kabels naar het gebouw daar? Ja, heel veel kabels. Ik onder het kanaal terug, in het verlengde van de spoorbaan en daar rennen seinsignaal door in. En dit weekend knippen we de kabels terug. We verplaatsen het huisje en we sluiten de nieuwe kabels weer aan op het huisje. Het hele traject van de nieuwe heek om Ljouwert maakt over 2 jaar klaar wezen.